hast Atlas van Pommelien Thijs inspelen op een gitaar. Hoe bist daar bij belutsen rekken? Simon, de zanger van Blanks en eigenlijk de maker ook, die produceert heel veel andere artiesten. Dus die produceert bijvoorbeeld voor Mo en voor Pommelien en dat soort dingen. En op een gegeven moment had hij die Atlas klaar liggen en toen vroeg hij, wil jij dat inspelen? Jij zei dat het klaar was, noemde mij je Atlas. Sorry dat ik jou nog op handen draag. Hoe is het als gitarist dat noemen zo'n hit winnen is? Heel gaaf en heel gek. Ik zag laatst ook het aantal streams weer en ik zei 40 miljoen. Ik weet in mijn hoofd dat dat echt fucking veel is. Maar ik heb er eigenlijk... Ik heb er helemaal geen voorstelling bij van hoeveel dat is. Dus het is waanzinnig, het is een grote eer. Als ik nog orennoemers van Pommelien Thijs inspelen? Nee, ik heb alleen Atlas gedaan. Maar dat is zo'n knaller dat ik dat ook niet erg vind. Wist op dit moment ik nog mijn leuke orenprojecten waande? Met Blanks zijn we nu aan het werk. Hij is heel druk bezig om zijn album af te maken. En 27 december hebben wij in Paradiso Tolhuistuin dus een concert. En er mogen geen telefoons bij zijn. En dan gaan we het hele album spelen. Daar heb ik heel veel zin in.